Goedemorgen, dit is het Weerjournaal van Weerplaza.nl. Boven het binnenland zien we wat lage bewolking hangen, maar vanuit het zuidwesten klaart het op steeds meer plaatsen op. Breekt de zon vaker door, maar vanmiddag ontstaan er wel weer wat stapelwolken. Vanochtend is het overal droog. In het westen, waar de zon wat vaker schijnt, wordt het al zo'n 19 of 20 graden. In het binnenland blijft het onder de bewolking nog iets koeler. Vanmiddag loopt het kwik uiteindelijk overal een paar graden op. Aan zee wordt het 23 of 24 graden en landinwaarts kunnen we temperaturen boven de zomerse grens van 25 graden verwachten. Vanavond zijn er dan brede opklaringen. De temperatuur die daalt halverwege de avond naar zo'n 22 graden, waardoor het nog lang aangenaam blijft vanavond. In het oosten en noorden komen wel wat wolkenvelden voor. Morgen is het lang droog. Tot de avond blijft het droog en is het landinwaarts zomers warm, met tegen de oostgrens 29 of misschien 30 graden. In de avond is er dan vanuit het westen kans op een enkele stevige regen- of onweersbui. Vrijdagochtend trekken de buien in het oosten van het land uiteindelijk snel naar Duitsland weg en hebben we verder een droge dag met 21 tot 24 graden. Ook het weekend verloopt vrijwel droog, met landinwaarts kans op zomerse temperaturen. Mijn naam is Wilfred Jansen voor weerplaza.nl